ik ben het, juffrouw Michelle. Ik dacht dat we nou niet naar de zwemles kunnen komen. Breng ik de zwemles naar jullie. En ik heb een paar leuke oefeningen bedacht die we thuis kunnen gaan doen. Ik dacht, als jullie nou zelf meedoen met de oefeningen, kunnen papa of mama het misschien wel filmen en dan weer terug naar mij sturen. En dan kan ik kijken of jullie het goed gedaan hebben. Om te beginnen hebben we allemaal een emmer of een teltje of misschien de wasbak. Misschien heb je het zwembad al staan. Kan allemaal. Vul een emmer met water. Kijk, ik heb hier ook een emmer gevuld. Helemaal met water. En dan gaan we beginnen bij het allereerste wat we leren op de zwemles. We gaan bellen blazen. Dan wil ik dat we als eerste oefening gaan we een diepe hap lucht nemen. Dan gaan we dadelijk onder water en dan gaan we in één keer alles uitblazen. Papa en mama die kunnen misschien meetellen hoe lang je onder water kan blijven. We nemen een diepe hap lucht en dan gaan we die dadelijk in één keer uitblazen. Hoe lang bleven jullie onder water? Nou gaan we weer een hele diepe hap lucht nemen, maar nu gaan we heel langzaam onder water bellen blazen. Merken jullie dat nou veel langer lukt? Dat was een leuke oefening, hè? Dan heb ik er nog eentje voor jullie bedacht. Daarvoor hebben we nodig een bal. Hey. Misschien kan papa of mama even helpen. Ik heb ook mijn hulp gehad. Ik heb juffrouw Melissa geroepen. Die gaat voor mij de bal dadelijk vasthouden. Dan ga ik... En jullie gaan helemaal gaan op een tafel, kan ook op de grond of op je bed gaan liggen. Dan maak jij je helemaal lang, ook je tenen helemaal lang. En zorg dat je knieën niet gaan buigen. Dan gaat papa of mama, of juffrouw Melissa, die gaat bij je voet staan. En die houdt de bal erboven. En dan ga je proberen om met omste beurt met de voeten tegen de bal aan te schoppen. En dan proberen met de bovenkant van je voeten tegen de bal aan. Zien jullie wat er nou gebeurt? Dan zijn mijn flipperbenen aan het maken. Zorg dat je lange tenen maakt, zodat je met de bovenkant van de tenen, voeten tegen de bal aanschopt.